In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Pax vobis. Et cum spiritu tuo. Bijzonder welkom mogen we ons allemaal weten. De enkeling die hier in de kerk is om het vieren van de mis mogelijk te maken, zoals acolyten, cameramensen en muzici. Heel bijzonder welkom aan u, die via diverse kanalen met ons verbonden bent. Van internet, YouTube, Facebook, maar ook heel in het bijzonder via RTV Parkstad. Maar heel bijzonder welkom natuurlijk aan onze eigen bisschop, Monsieur Smeets. U zou vanochtend eigenlijk een feestelijke mis vieren in Heel, maar uw agenda werd leeggegooid, zoals de agenda van velen. En u zoekt dan toch wegen om met de inwoners van uw bisdom, met de gelovigen, de betrokkenen en degenen die misschien juist in deze tijd op een andere manier wat zoekend zijn, om met hen verbonden te zijn en voor hen bisschop te zijn, met hen christen te zijn. U bent op de uitnodiging ingegaan en daar willen we u heel bijzonder voor danken. Danken dat u met ons wil zijn in deze tijd van corona. Met ons, met alles wat we daarin meemaken en ervaren. Velen hebben mensen in een directe kring die gestorven zijn. Zoals ook bijvoorbeeld oud-pastoor Graat uit het Heuvelland, afkomstig uit onze parochie Heerlerbaan. Velen van ons zijn zelf ziek of voelen zich onmachtig in het bezoek van mensen of kunnen er zelf niet op uitgaan. En heel in het bijzonder voelen ons verbonden met iedereen die werkt in de zorg en die er is voor de ander, juist in deze tijd. Tegelijkertijd ook met alle andere noden en zorgen die ons ook gewoon bezighouden. U wilt daarin met ons zijn en daarvoor willen we u danken dat u met ons en voor ons Eucharistie wilt vieren. Dank, deken, voor deze woorden. We vieren samen Eucharistie, omdat Christus in ons midden is. Ja, hier in de kerk, maar ook bij u thuis. Ook door achter de gesloten deuren, zoals we horen in het evangelie van vandaag, komt hij binnen. Achter gesloten deuren komt de gezalfde met zijn zorg en vrede binnen. Ik denk dat de zorg die uitgaat van velen in onze maatschappij, op wat voor gebied dan ook een teken is dat Christus ons nabij blijft, dat hij achter de gesloten deuren komt en daar met zijn liefde ons tegemoet wil komen en bij ons wil zijn. In dankbaarheid voor al diegenen die daar hun steentje aan bijdragen, op wat voor manier dan ook, vieren we Eucharistie. Belijden we onze zonden en vragen we om vergeving voor de keren dat we te weinig zorg voor elkaar hadden. Ik belijd voor de Almachtige God en voor u allen dat ik gezondigd heb in woord en gedachte, in doen en laten, door mijn schuld, door mijn grote schuld. Daarom smeek ik de Heilige Maria altijd maagd, alle engelen en heiligen, en uw broeders en zusters, voor mij te bidden tot de Heer onze God. Mogen de Almachtige God zich over ons ontfermen, onze zonden vergeven en ons geleiden tot het eeuwige leven. Amen.
ad inter apox hominibus bone voluntatis laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi, propter maiam gloriam tua. Domine Deus rex celestis, Deus Pater omnipotens, Domine Filii unigenite, Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, sucipe deprecationem nostram, qui sedes ad exteram Patris, miserere nobis, coniam tu solus sanctus, tu solus Dominus, tu solus altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Laten wij bidden. Barmhartige en eeuwige God, ieder jaar brengt Gij in de viering van het paasfeest het geloof van uw volk tot nieuw leven. Blijf allen uw genade schenken en laat hen de diepe zin verstaan van het water waardoor ze zijn gereinigd, van de geest in wie ze zijn herboren, van het bloed waardoor ze zijn verlost. Door onze Heer Jezus Christus, uw Zoon, die met u leeft en heerst in de eenheid van de Heilige Geest, God, voor de eeuwen der eeuwen. Amen. Uit de Handelingen der Apostelen. De eerste christenen legden zich ernstig toe op de leer der apostelen, bleven trouw aan het gemeenschappelijk leven en ijverig in het breken van het brood en het gebed. Ontzag beving eenieder, want door de apostelen werden vele wonderbare tekenen verricht. Allen die het geloof hadden aangenomen, waren eensgezind en bezaten alles gemeenschappelijk. Ze waren gewoon hun bezittingen en goederen te verkopen en die onder allen te verdelen
naar ieders behoefte. Dagelijks bezochten ze trouw en eensgezind de tempel, braken het brood in een of ander huis, genoten samen hun voedsel in blijdschap en eenvoud van hart, loofden God en stonden bij het hele volk in de gunst. En elke dag bracht de Heer er meer bijeen die gered zouden worden. Zo spreekt de Heer. Wij danken. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Lectio Sancti Evangelii secundum Johannem. Laudeat tibi, Domine. Op de avond van de eerste dag van de week, toen de deuren van de verblijfplaats der leerlingen gesloten waren uit vrees voor de Joden, kwam Jezus binnen, ging in het midden staan en zei: Vrede zij u. Na dit gezegd te hebben, toonde hij hun zijn handen en zijn zijde. De leerlingen waren vervuld van vreugde toen zij de Heer zagen. Nogmaals zei Jezus tot hen: Vrede zij u. Zoals de Vader mij gezonden heeft, zo zend ik u. Na deze woorden blies hij over hen en zei: Ontvangt de Heilige Geest. Als gij iemand zonden vergeeft, dan zijn ze vergeven, en als gij ze niet vergeeft, zijn ze niet vergeven. Thomas, een van de 12, ook Didymus genaamd, was echter niet bij hen toen Jezus kwam. De andere leerlingen vertelden hem: We hebben de Heer gezien. Maar hij antwoordde: Zolang ik in zijn handen niet het teken van de nagelen zie en mijn vinger in de plaats van de nagelen kan steken en mijn hand in zijn zijde leggen, zal ik zeker niet geloven. 8 dagen later waren zijn leerlingen weer in het huis bijeen. En nu was Thomas erbij. Hoewel de deuren gesloten waren, kwam Jezus binnen, ging in het midden staan en zei: Vrede zij u.
Vervolgens zei hij tot Thomas: kom hier met uw vinger en bezie mijn handen. Steek uw hand uit en leg die in mijn zijde. En wees niet langer ongelovig, maar gelovig. Toen riep Thomas uit: mijn Heer en mijn God. Toen zei Jezus tot hem: omdat ge mij gezien hebt, gelooft ge. Zalig die niet gezien en toch geloofd hebben. In het bijzijn van zijn leerlingen heeft Jezus nog vele andere tekenen gedaan, welke niet in dit boek zijn opgetekend. Maar deze zijn opgetekend opdat gij moogt geloven dat Jezus de Christus is, de Zoon van God, en opdat gij door te geloven leven moogt in zijn naam. Verbum Domini. Nos tibi Christe. Blijf thuis, dat wordt aangeraden. En we volgen die raad ook op de weg hier naartoe. Toen ik vanmorgen van Roermond kwam, was zo goed als leeg. Ik had rondjes kunnen rijden op de autoweg zonder iemand te raken. En dat thuisblijven, dat zal vooral ingegeven worden door terechte voorzichtigheid en misschien dat er hier en daar ook wel wat angst in meespeelt, omdat we niet ziek willen worden, omdat je niet weet wat er dan gebeurt. Ook de leerlingen in het evangelie blijven thuis en ze ontvangen geen bezoek. Deuren en ramen zorgvuldig gesloten. Ze gaan in quarantaine. En wat bij ons ook allemaal de motieven zijn, die we allemaal wel kennen, bij de leerlingen is het gewoon angst die ervoor zorgt dat ze thuis blijven en alles gesloten houden. Angst dat met hun hetzelfde zal gebeuren als met Jezus gebeurd is. Maar Jezus, hier in het evangelie, laat zich niet buitensluiten. Ondanks de gesloten ramen en deuren staat hij ineens in hun midden. Dat is op zich natuurlijk intrigerend, maar nog veel interessanter is waarschijnlijk de vraag hoe Jezus binnenkomt, niet alleen in dat huis, maar in een gesloten hart. Niet in een gesloten huis, maar in een gesloten hart van mensen die misschien teleurstelling, angst in hun hart kennen en zeggen: bij mij komt er niemand meer in. Thomas is zo'n man. Hij is teleurgesteld in de afloop van Jezus' leven, had zich waarschijnlijk veel voorgesteld en hij heeft na de kruisdood zorgvuldig zijn hart gesloten. En als ik niet zie, zal ik niet geloven. Je kunt me nog meer vertellen. Hij is er niet bij als Jezus de eerste keer binnenkomt en hij gelooft het dus ook niet. Die Thomas, die wordt ook wel Didymus genaamd, staat er. En Didymus betekent de tweeling. Over het waarom van die bijnaam is heel veel nagedacht. Had hij een tweelingbroer, maar daarover horen we niks in de Bijbel. En dan had er misschien wel gestaan van de tweeling. Nee, hij heet de tweeling. Eén persoon die de naam de tweeling heeft. En ik denk de meest waarschijnlijke verklaring van die bijnaam is en blijft toch dat er in Thomas twee zielen zitten. Eén ongelovige en één gelovige. Die beurtelings om voorrang strijden en elkaar niet veel toegeven. En blijkbaar wisten die leerlingen ook niet altijd wie ze meteen voor zich hadden, de ongelovige of de gelovige Thomas. De Thomas die zich aansloot bij de andere leerlingen en met hen wilde geloven in Jezus, of de Thomas die opgesloten is in zichzelf. Die zichzelf buiten de kring van de leerlingen sluit en roept: als ik niet zie, zal ik niet geloven. De Thomas die
met zijn eigen verstand alles wil kunnen doorgronden en Heer en Meester wil blijven over het eigen leven, of de Thomas die Jezus als Heer van zijn leven herkent, die zegt, mijn Heer en mijn God. Thomas was een tweeling, had die in zich en je wist nooit meteen wie je voor je had. Hij was er dus niet bij op die Paaszondag toen de gekruisigde Jezus verscheen. En naderhand had hij gehoord en gezegd, als ik niet zie zal ik niet geloven, maar waarschijnlijk zich toch ook bedacht, ja, maar als ik dan wil zien, dan zal ik me dus toch ergens bij hen weer moeten aansluiten, want zij hebben dat wel gezegd. Zal ik gaan, zal ik niet gaan, de innerlijke strijd van de tweeling Thomas. Thomas is eigenlijk een ras-echte mens van deze wereld. Hij past prima in onze tijd. Menigeen zal zich ook in hem kunnen herkennen. Hij is geen ongelovige en hij is ook niet die het allemaal wel gelooft. Hij stelt zich vragen, hij bevraagt de wereld, alles wat hij ziet met zijn verstand en tegelijkertijd voelt hij ook dat er meer moet zijn dan dat. En als hij in zijn verstand, als hij daarin opgesloten blijft, en alleen maar op basis van nuchtere feiten gaat, als ik niet zie, zal ik niet geloven, dan ervaart hij ook, dan zal ik dus nooit de laatste antwoorden krijgen. Die antwoorden die ik nou net kreeg toen ik wel met Christus op pad was. Dan zal hij vragen hebben, maar geen vrede kunnen vinden. Hij zit in een dilemma. Maar uiteindelijk besluit hij om die tweede keer, die week daarna, 8 dagen later, er wel bij te zijn. En bij die samenkomst van de leerlingen. Zijn behoefte om een antwoord te krijgen op zijn vragen, de aantrekkingskracht van Christus die hij op zo'n andere manier kende, wint het blijkbaar van die behoefte om harde bewijzen te zien. En als hij die stap zet, dan is het eerste, nog voordat hij Christus mag aanraken, dat hij te horen krijgt, vrede zij u. Vrede voor jou, Thomas. Vrede voor ons. Vragen heeft Thomas, en dat mag. Vrede, innerlijke vrede krijgt hij. Ook wij hebben onze menselijke vragen, onze onvrede, onze angsten. Wie Christus toelaat, ook achter de gesloten deuren, zal zijn vrede ontvangen. Zijn vrede die groter is dan onze onrust, onvrede en vragen. En die vrede des Heeren zij op deze zondag met u en voor altijd. Amen. Credo in unum Deum. Patrem omnipotentem, factorem caeli et terrae, visibilium omnium, ad invisibilium. Ad in unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, et ex patrinatum, ante omnia saecula, Deum de Deorum and de Lumine, Deum verum, de Deo verum, genitum non factum, consubstantialem Patri, per quam omnia facta sunt, qui propter nos homines,
propter nostrum salutem, descendide celis, et incarnatus est de Spiritus Sancto, ex Maria Virgine, et homo factus est. Crucifixus etiam pro nobis, so Pontio Pilato, posus et sepultus est, et resurrexit et siarie, secundum Scripturas, et ascendit in cielo, sedet ad dexteram Patris, ad iterum venturus est cum gloria, iudicare vivos et mortuos, cujus regni non erit finis, ad in Spiritum Sanctum Domino, et vivi contem, qui ex Patre Filioque procedit, qui cum Patre et Filio simo adoratur, et cum glorificatur, qui locutus est per prophetas, ad unam sanctam catholicam, et apostolicam ecclesiam, confiteorum baptisma, in remissionem peccatorum, ad expecto resurrectionem mortuorum, ad vitam ventoris seculi. Bidden we dan met vertrouwen tot God onze Vader. De eerste christenen waren eensgezind in geloof, gebed en zorg. Bidden we voor ons allemaal, dat we in eensgezindheid met God, paus en bisschoppen en elkaar ons geloof vieren en belijden en zorgen voor elkaar. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u voor ons. Vrede zij u, zo sprak Jezus de leerlingen aan. Bidden we dat wij geraakt worden door de vrede van Christus. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u voor ons. Als gij zonden vergeeft, dan zijn ze vergeven. Bidden we dat onze zonden worden vergeven, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u voor ons. Zalig zij die niet zien en toch geloven. Bidden we voor mensen die het moeilijk vinden om te geloven. Dat onze voorbeelden van eenheid, vrede en vergeving hun harten opent, zodat zij de gave van het geloof kunnen ontvangen. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u voor ons. Bidden we voor ons allemaal, op zoveel verschillende manieren geraakt door het coronavirus. Door overlijden, ziekte, isolatie of op welke manier dan ook. Bidden we daarbij heel in het bijzonder voor hen
die werkzaam zijn in de zorg. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. Bidden we voor professor Lei Meulenberg, die 2 april 60 jaar priester was en die dat graag vandaag had gevierd. Die ondanks zijn leeftijd nog vol enthousiast in zijn priesterschap staat, in het voorgaan in de Eucharistie en in het schrijven van boeken met geestelijke inhoud, waarin de geschiedenis van vroeger ook spreekt voor de tijd van nu. Die vol dankbaarheid staat in de 60 jaar van zijn ambt, om zegen over zijn leven, zijn werken, zijn priester zijn. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. Voor de intenties van droefheid waarvoor ons gebed wordt gevraagd. Voor pastoor René Graat, afkomstig van onze Jozef Brogge Heerlebaan, van wie gisteren op indrukwekkende manier in het Heuvelland afscheid werd genomen. En als jaardienst voor de overledenen van de familie Kusters-Jongen, voor Huub Boer, voor Hein Kwaadvlieg, voor Alfons Graaf, voor het echtpaar Jongen-Damen en Tini-Damen, voor Jozef Molen en overledenen van de familie Molen-Knibbeler en voor Jo Dijkstra bij gelegenheid van haar verjaardag. En een moment van stilgebed voor dat wat er leeft in ons eigen hart, gekend door God alleen. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. God, toevlucht in onze nood, kracht, in onze vertwijfeling en angst, vertroosting in ziekte en lijden, wees uw volk, wees ons nabij en genadig, nu wij allen de gevolgen ondervinden van het uitgebroken coronavirus. Wees een beschermer voor hen die dit virus hebben opgelopen. We bidden voor hen om hoop en genezing. We bidden voor hen die aan de gevolgen van dit virus zijn overleden, dat ze bij u geborgen mogen zijn. We bidden voor allen die werkzaam zijn in de gezondheidszorg en het openbaar bestuur, dat zij uw nabijheid en zegen mogen ervaren in hun werk ten dienste van heel de samenleving. Doe ons beseffen hoe groot uw liefde is voor ieder van ons en dat gij met ons zijt, nu wij de kwetsbaarheid van ons bestaan ervaren. Versterk ons geloof en onze hoop, zodat we ons altijd zonder overgeven aan uw vaderlijke voorzienigheid, zonder aarzelen overgeven aan uw vaderlijke voorzienigheid door Christus onze Heer. Amen.
Bid dan, broeders en zusters, dat mijn en uw offer aanvaard kan worden door God, de Almachtige Vader. Mogen u het offer tot lof van Heer van ons en tot welzijn van ons en van heel de heiligheid. God, gij hebt uw Zoon verheerlijkt, heilig met deze gave van brood en wijn. Heilig deze gave van brood en wijn, we leggen ons leven daarmee in uw hand. Maak ons nieuw en vermeerder ons geloof in uw verrezen Zoon, Jezus onze Heer. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo, sursum corda, habemus ad Dominum, gratias agamus Domino Deo nostro. Vere dignum et justum est decum et salutare, te quidem Domine omni tempore confiteri, sed in hac potissimum die gloriosius predicare, cum Pascha nostrum immolatus est Christus, ipse enim veust est agnus, qui abstulit peccata mundi, qui mortem nostra moriendo destruxit, et vitam resurgendo reparavit, qua propter profusis Paschalibus gaudis, totus in orbe terrarum mundus exultat, sed et superne virtutes atque angelicae potestates, hymnum gloriae tuae continunt, sine fine dicentes. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus, Deus Sabaoth, plenius caeli et terra, gloria tua, Hosanna in excelsis, benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis. Gij zijt waarlijk heilig onze Heer, de bron van alle heiligheid. Heilig dan deze gaven met de dauw van uw heilige geest, dat zij voor ons worden tot lichaam en bloed van Jezus Christus onze Heer. Toen hij werd overgeleverd en vrijwillig zijn lijden op zich nam, nam hij het brood, sprak de dankzegging uit, brak het en gaf het zijn leerlingen met deze woorden: Neem en eet hiervan gij allen, want dit is mijn lichaam dat voor u gegeven wordt. Zo nam hij na de maaltijd ook de kelk, sprak opnieuw de dankzegging uit en gaf hem zijn leerlingen met deze woorden:
neemt deze beker en drinkt hier allen uit. Want dit is de beker van het nieuwe, altijd durende verbond. Dit is mijn bloed, dat voor u en alle mensen wordt vergoten tot vergeving van de zonden. Blijf dit doen om mij te gedenken. Verkondigen wij het mysterie van het geloof. Heer Jezus, wij verkondigen uw dood en wij belijden tot gij wederkeert, dat gij verheven zijt. Zijn dood en verrijzenis indachtig God bieden wij u aan het levensbrood en de kelk van het heil. Wij danken u omdat gij ons waardig keurt om voor uw aangezicht te staan en uw heilige dienst te verrichten. Zo delen wij in het lichaam en bloed van Christus en wij smeken u dat wij door de Heilige Geest worden vergaderd tot één enige kudde. Denk toch, Heer, aan uw kerk verspreid over de hele wereld, dat haar liefde volkomen wordt. Eén heilig volk met Franciscus, onze paus, Harry, onze bisschop, Everard, zijn hullebisschop en allen die uw heilig dienstwerk verrichten. Gedenk ook onze broeders en zusters, die reeds ontslapen zijn in de hoop der verrijzenis. Ja, alle gestorvenen dragen u op in uw zorg. Neem hen aan en laat hen verschijnen in het licht van uw gelaat. Wij vragen u, ontferm u over ons allen, opdat wij tezamen met de Maagd Maria, de moeder van Christus, met heilige Jozef, haar bruidegom, met de apostelen en met alle heiligen die reeds leefden in uw welbehagen, waardig bevonden worden het eeuwig leven deelachtig te zijn en u loven en eren door Jezus Christus, uw Zoon. Door hem en met hem en in hem zal uw naam geprezen zijn, Heer onze God, almachtige Vader, in de eenheid van de Heilige Geest, hier en nu en tot in eeuwigheid. Laten we dan bidden tot God onze Vader met de woorden die Jezus zelf ons gegeven heeft. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw rijk komen, uw wil geschieden op aarde zoals in de hemel. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven aan onze schuldenaren. En breng ons niet in beproeving, maar verlos ons van het kwade. Verlos ons, Heer, van alle kwaad. Geef vrede in onze dagen, dat wij, gesteund door uw barmhartigheid, vrij mogen zijn van zonde, beveiligd tegen alle onrust, hoopvol wachtend op de komst van Jezus, Messias, uw Zoon. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid in eeuwigheid. Amen. Heer Jezus Christus, gij hebt aan uw apostelen gezegd, vrede laat ik u, mijn vrede geef ik u. Let niet op onze zonden, maar op het geloof van uw kerk. Vervul uw belofte, geef vrede in uw naam en maak ons één. Gij die leeft in eeuwigheid. Amen. De vrede des Heeren zij altijd met u. En met uw geest. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata
We zullen het gebed voor de geestelijke communie, onze verbondenheid met elkaar in Christus te sterken, voor de communie bidden. Mijn Jezus, ik geloof dat gij in het allerheiligste sacrament tegenwoordig zijt. Ik bemin u en verlang naar u. Kom in mijn hart, ik omhels u, verlaat mij nooit meer. Zalig zij die genodigd zijn aan de maaltijd van de Heer. Zie het lam Gods, dat de zonden van de wereld wegneemt. Heer, ik ben niet waardig dat gij tot mij komt, maar spreek en ik zal gezond worden. Laten we bidden. Almachtige God, wij vragen u, geef dat het paasmysterie waaraan we in deze Eucharistie hebben deelgehad, goede vrucht in ons mag dragen door Christus onze Heer.
Beste mensen, voor de zegen wens ik u allen een mooie zondag toe en goede dagen. We hoorden hoe Jezus bij de leerlingen binnenkwam en zei: vrede zij u. Vrede van Christus voor u allen in deze dagen waarin u misschien moet binnenblijven en het moeilijk is om de rust te bewaren. Vrede voor allen die erop uitgaan en de taak hebben om te zorgen voor anderen, op wat voor manier dan ook. Dat geldt zowel voor degenen die in een ziekenhuis of een verpleeghuis werken, maar ook voor degenen die vuilnis ophalen, zodat onze gezondheidstoestand goed mag blijven. U allen wens ik Gods vrede toe, voor u allen. Thomas of geen Thomas, gelovig of minder gelovig, dat Christus vrede onder zijn zegen met u mag zijn. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo, sit nomen Domini benedictum, ex hoc nunc et usque in seculum, adiutorium nostrum in nomine Domini, qui feci celum et terra, benedicat vos omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Ite missa est, alleluia, alleluia.